Oké, welkom bij een nieuwe tutorial voor Maya. Wat gaan we vandaag doen? We hebben de playknop, kun je dit zien. We gaan vandaag een tekst creëren, die 3D maken. En vervolgens laten we die langs een cirkel roteren. Ik heb de cirkel in het midden gemaakt, die sfeer in het midden gemaakt. Kan natuurlijk ook een cilinder worden. Dat is allemaal in je eigen voorkeuren. Nou, laten we direct beginnen. Ik zal een nieuwe scène aanmaken. File, new scene. Don't save. Goed, laten we eerst onze naam gaan creëren. Of een tekst, een willekeurige tekst die je wilt laten animeren. Daarvoor gaan we naar Create App. En normaal gingen we naar de Polygon Primitives. Naar sferen en alle opties. Vervolgens gaan we nu zoeken naar tekst. En vervolgens, als we de tekst gevonden hebben, klikken we op de optiebox, vierkantje ernaast, om de opties te laten zien. Nu krijg je een optiebox en hier staat al mijn tekst. Nou, hier staat mijn naam dus in. Daar vul je dus willekeurig je tekst in wat je wil. Dus het kan je naam zijn, het kan iets zijn wat je leuk vindt. Maakt niet uit, vul daar een tekst in. Vervolgens hebben we de optie om onze font te selecteren. Dus daar op het pijltje daarnaast klikken. Onze drop-down menu krijgen we weer een nieuwe venster. En die komt jullie waarschijnlijk wel bekend voor Photoshop of bij een ander programma. Waarbij je de lettertype kan bekijken of kan toepassen. Zorg er niet voor dat het een moeilijk lettertype wordt, omdat hij Maya werkt met curves. En als de curves te ingewikkeld worden, kan het gewenste resultaat niet behaald worden. Dus zorg ervoor dat je gewoon een duidelijk lettertype hiervoor gebruikt. Dus, ik heb daar Tahoma voor gekozen, dus ik ga weer naar Tahoma toe. Test het een beetje uit, ga er een beetje mee experimenteren. Ik kies gewoon weer Tahoma. Kijk even naar het lettertype, maak hem hier even wat groter om te kijken of het lettertype me bevalt. Nou, ik vind het prima. Klik op OK. Nou, staat mijn Tahoma staat hierin. Vervolgens hebben we Type. We kunnen kiezen om alleen een curve te creëren, kiezen om een trim te creëren. Daar gaan we helemaal niet mee bezig, dus vergeet dat maar. Polygons kunnen we creëren of we kunnen direct een bevel creëren. Een bevel is meer dat er een randje op de hoeken een beetje afgerond wordt. Je zal het zo meteen zul je het zien. Nou, create bevel. We kunnen aan de voorkant en aan de achterkant creëren. De bevel breed en de diepte. Extrude distance is hoe dik de letters worden. Laten we eerst even zo staan. Dus 0,1, 0,1 en 1. Create cap at start and end. Dus worden de letters dicht of laat je de letters open. Bevel inside the curves. Test er een keer. Dan heb je vooral nog ook bevel stijlen. Ga er een keer mee experimenteren. Of ga er zo meteen mee experimenteren. Kijk wat het doet. Ik laat deze instelling eerst even staan. En ik klik op apply. Vervolgens zie je dat mijn tekst in mijn venster is ontstaan. Ik roteer natuurlijk weer met alt, linkermuisbutton roteren en middelmuisbutton om te pannen, om te kijken naar mijn tekst. Ik klik weer op 5 voor mijn shaded view. Dan kan je zien als ik nog inzoom, zie je dat mijn letters de zijkant een kleine bevel hebben ontvangen. Als ik nou Ctrl-Z doe om het te undoen, bijvoorbeeld kan ik zeggen ik ga de bevel width maak ik punt 25 en punt 25 en extrude distance iets minder. En ik klik weer op apply. Vervolgens zie je dat mijn letters zijn dunner geworden en de bevel is groter geworden. Dus ja, daar kan je een beetje mee experimenteren wat voor jouw lettertype natuurlijk en voor jou als designer het beste eruit ziet. Je kunt ook in de negatieve gaan, ik zou dat niet doen. Dus laten we kiezen voor een kleine bevel .05. Ik kan het ook handmatig dus invullen. En de extrude distance zet ik gewoon op 1. Ik selecteer mijn tekst, ik delete mijn tekst en klik vervolgens weer op apply. Klik niet op create als je create klikt. Verdwijnt dit venster en zie alleen de tekst.
En je wilt eerst kijken of je de tekst goed hebt voordat je pas op create klikt. Dus klik je daarvoor eerst apply. Nou, zoals je ziet is mijn bevel nu heel klein geworden. Heb ik kleine afgeronde hoekjes. En op zich ben ik hier wel te spreken over. Ik zal nog een keer een voorbeeld doen. Bijvoorbeeld, je hebt, ik heb het gedelete weer. Ik heb ze nu als straight out staan. Ik kan ook zeggen, ik zet ze als straight in. Ik klik weer op apply. Vervolgens kijk ik weer naar mijn model. En dan zie je dat in plaats van de bevel afgerond is, dat die hoekjes gekregen heeft. Nou, dat is iets wat je eventueel als designer misschien wil creëren. En dus die optie is er. Dus kan je straight in kiezen. Je hebt nog convex in, convex out, concave en nou, heel veel opties voor de outer bevel en ook voor de inner bevel. Experimenteer daar een keer mee. Je kan de inner bevel nu niet veranderen omdat de optiebox same as outer style aanstaat. Als ik die uitklik, kan ik dat wel doen. Dus ja, experimenteer daar gewoon een beetje mee. Kijk wat het doet. Misschien heb je straks helemaal je hele scène door de war. Begin dan gewoon weer opnieuw. Maar ga een beetje experimenteren wat het doet. En misschien geeft het voor jou het effect wat je wil. Dus experimenteer daar in deze les. En de komende tijd mee. Ik zet hem weer straight out. Ik apply hem. Maar ik vond het toen net wel goed. Dus ik vind het prima en ik zet op close. Je hoeft nu niet op create te klikken omdat hij al gecreëerd is. Als je nu weer op create klikt, dan zal hij nog één creëren. Dat is niet wat we niet willen. Dus apply is het effect wat je wil behaald. Klik je op close. Nou, dan heb je je eerste tekst gecreëerd. Dus nu de move tool pakken, dus naar de W aanklikken of hier naar de move toe gaan, kunnen we ons object weer verplaatsen. Nu willen we ons object dus verplaatsen rondom een cirkel. Dus we willen een cirkel laten volgen. Daarvoor moeten we dus eerst een cirkel creëren. Die cirkel kunnen we creëren door naar curves te gaan. Als je het tapje curves hier aanklikt, zie je dat de eerste een cirkel is. Klik op cirkel en vervolgens net als alle andere objecten drag je weer aan de grid met de linkermuisknop om een cirkel te creëren. En maak ongeveer een cirkel zo groot als je wil dat de letters gaat volgen. Dit keer een keer wat kleiner. Je kan straks de cirkel altijd nog aanpassen mocht je het niet tevreden zijn over het resultaat. Ik heb een cirkel gecreëerd. De cirkel wil ik wel in het midden hebben, dus ik ga naar mijn channel box. Ik zorg dat dus de eerste knop bovenaan aangeklikt is, dat ik dus mijn channel box hier zie. En ik zorg dat mijn translate x, y en z op 0 zijn. En ik klik erop, dan wordt hij actief. Ik klik dus op 0 en door tab te klikken scroll ik door mijn opties heen. Je kan natuurlijk ook, als dat niet lukt, op de Mac toetsenbord kan je gewoon één voor één de opties aanklikken en de value invullen. Dus 0. Nou, vervolgens willen we dus dat nu onze naam deze cirkel volgt. Dus zorgen ervoor, hoe doen we dat? Waarschijnlijk zitten jullie nog in polygonen. We willen dus een soort animatie maken. We willen dat de letters geanimeerd worden om de cirkel. Dus we willen naar de animation tab. Dus gaan we hier naar beneden. Klikken we de marking menu weer aan. We klikken op animation. En vervolgens veranderen we onze werkbalk bovenin. En dan zien we ook als goed staat daar nu animate. Dus op animate klikken. Hebben we van alle opties. We gaan alleen nu kijken naar motion path. Hebben we add to motion path en flow path motion die we gaan gebruiken. Daarvoor moeten we eerst de twee objecten selecteren in onze scène die wij met elkaar gelinkt willen hebben. Dus we willen onze letters en we willen onze cirkel toevoegen aan onze motion path. Of tenminste, onze cirkel gaat als motion path dienen en onze letters moeten die cirkel gaan volgen. Dus we selecteren onze letters, shift selecteren onze cirkel, we gaan naar animate, motion path. En vervolgens klikken we op het vierkantje bij Motion Path om onze opties naar voren te halen. Nu hebben we hier de opties Time Range tot de Time Slider, Start to End. Dus als je Start doet,
kan je aangeven, ik wil een pas dat die pas start bij bijvoorbeeld bij frame 12. Start en end kan je dus aangeven tussen frame 1 en frame 30. We kunnen hem laten followen. Eigenlijk de animatie, we gaan nog wat dieper in op de animatie, maar momenteel laten we deze opties gewoon staan. Dus laten we op timeslider staan. Enige nadeel is wel dat, of waar ik nu achter kom, ik kan even close. Daarvoor is het wel belangrijk dat we de tijdlijn aanpassen. En we blijven niet te lang over zitten, we gaan nog met animaties bezig. Maar we zorgen nu dat het, dus volg me nu gewoon even. We hebben hier 24 staan, we dat selecteren, kunnen we daar nummers invoeren. En we klikken op 360, we willen 360 frames hebben. Standaard staat Maya op 24 frames per seconde, dus zorg ervoor dat we 15 seconden hebben dat de animatie duurt. Zorg dat voor het eerste op 360 staat. Staat de tweede niet op 360, vul je daar ook 360 in. 360. En vervolgens klik je op Enter. Als het goed is je tijdlijn. Dus nu staat nu 360 frames. Goed, als je letters niet geselecteerd zijn, selecteer dan even je letters en dus je curve opnieuw. Vervolgens gaan we naar Animate, Motion Tabs en klik op Attach to Motion Path. En nu zijn onze letters geattached aan onze curve. En volgen nu onze curve. In 15 seconden gaat hij een rondje doen. Alleen zoals je ziet zijn onze letters niet mooi rondom gebogen om de cirkel. En dat gaan we nu door middel van Motion Flow doen. Dus dan gaan we terug naar frame 0. Vervolgens gaan we selecteren we alle objecten weer. Ik heb dat gedaan door een marquee selectie te maken, sleep selectie. We gaan naar Animate, Motion Path, Flow Path Object en klikken op de optiebox daar. Als het goed is, in het begin staat het op 522 object en curve local effects daaruit. Wat we nu willen is dat we 23 divisions maken, of 32 divisions. 2 en 2 laten staan en in plaats van object zorgen voor dat de curve die flow krijgt. Nog automatisch staat local effects daar aan en zorgen voor het effect in front ook op 32 komt te staan. En vervolgens klikken we op flow. Dus nu kijken als model zien we dat onze letters helemaal uitgestretched zijn. En als we daar rond scrollen is het nog steeds niet het effect wat we willen creëren. Om dat te veranderen zorgen we ervoor dat we naar de outliner gaan. Dus we gaan naar Window, Outliner. En in onze outliner zien we alle objecten. Onze polysurface letters, onze NURBS curve, onze cirkel. En de twee lettersjes. De FFD modifiers. We zorgen ervoor dat we dan de FFD base selecteren. Zoals je ziet is dat de letters, de FFD modifier, die de letters verandert. Vervolgens gaan we naar de scale toe en we pakken het middelste blokje en we scalen het object net zo lang tot onze letters in onze cirkel veranderen, of tenminste onze cirkel volgen. Vervolgens stoppen we ermee, dan klikken outliner gaan we wegklikken. En als we nu hem afspelen door op de play knop te drukken, zien we dat onze letters binnen 15 seconden een rondje maken. En nou zie je dat hier inderdaad een nadeel. Als ik even op stop druk en ik scroll door mijn tijdlijn, ik kan hier gewoon de muis op klikken op een willekeurig gebied in de tijdlijn. En vervolgens dat keyframe, en als ik dan de linker muisknop vasthoud en sleep, kan ik dus door de tijdlijn bladeren. En als ik dan naar het einde klik, zie ik dat hier iets fout doet. Dat is een simpele fix. We gaan ervoor even naar ongeveer naar het midden toe. Waar onze letters vooraan staan. We selecteren onze letters. Zonder te scalen. Dus scalen even Ctrl Z. Vervolgens gaan we naar de Move tool. Druk op Command D om te dupliceren of te kopiëren. En vervolgens slepen we die tekst even naar de buitenkant. Maakt niet uit waar. Sleep hem even naar achteren. Vervolgens selecteren we
alles objecten behalve de kopie die we gemaakt hebben. En we willen ook met Shift de cirkel deselecteren. Dus een makkelijke manier om dat te doen is op weer Windows te gaan, naar Outlinen. En in de Outlinen kan je dus alles selecteren. Zorg ervoor dat we de Polysurface 2 is dus Engelse letters die we willen bewaren. En de cirkel is die we ook willen bewaren. Dus we gaan klikken op Polysurface 1. Het kan ook zijn dat het Polysurface jou anders heet, maar zorg ervoor in ieder geval je de letters selecteert die al geanimeerd zijn. Druk dan Command in of Control en selecteer dan de FFD letters en de FFD base. En vervolgens druk je op Delete of Backspace. We kunnen dat wegklikken en nu zijn we overgebleven met onze cirkel die we gemaakt hadden en onze letters. Als we nu door onze tijdlijn heen scrollen is onze animatie weg. Om dat nu weer te veranderen, klikken we weer op onze letters. We selecteren onze tekstproduct dus. We shift selecteren onze cirkel. We gaan weer in Animate, Motion Path en Attach to Motion Path. En als we dus nu door onze tijdlijn scrollen zien we en we drukken op Play, zien we dat onze letters in 15 seconden ronddraait. En als hij dus bij het einde komt, begint hij weer opnieuw. Nu zie je dat er een beetje afgeremd wordt. Dat komt door onze curve. En we gaan nog echt met animaties bezig. Dus neem het gewoon nu even van mij aan. En probeer het gewoon even na te doen om een beetje het feeling te krijgen. We gaan naar Window. We gaan naar Animation Editors. En we gaan naar de Graph Editor. Vervolgens krijgen we nu een nieuw venster met een grafiek. Zoals je ziet, als het goed is, je letters zijn geanimeerd, dus je tekst is geanimeerd. Klik je tekst aan. Vervolgens zie je dan hier een curve, een lijn. Stap F klikken, dan zoomen we in. We zien dat deze curve nu dus een ease in en een ease out heeft. En dat is vast van jullie al bekend geworden, misschien ook niet. Het enige wat we nu gaan doen is gewoon een marquee selectie maken. Dus ik sleep op een leeg stuk, klik op links. Maak gewoon een marquee selectie, net als je in de viewport zou doen. Om alle keyframes te selecteren en vervolgens klik je op deze rechte lijn. En als je er overheen gaat, heet die Linear Tangent. Sta op klik, dan zie je dat mijn lijn straks in één rechte lijn verandert. Dus zorg ervoor dat ik nu alles in één keer doorga. Dat is het enige wat je hoeft te doen. Klik het gewoon weer weg. Pan je viewport tot je een bepaalde positie hebt gecreëerd hoe je wilt animeren. Ik kan weer door de pijltjes hier te klikken, kan ik weer terug naar de start. Eigenlijk net als een oude videorecorder. Klik er op play en vervolgens zie ik dat mijn letters nu rond mijn model of rond mijn cirkel animeren. En als hij nu bij het eindpunt komt, zie ik dat er geen stop meer is, maar hij gaat in één stuk door. Dus heb ik een mooie loop gecreëerd. Nou, nu kan je dus zelf eventueel creëren. Als ik druk op stop, ik ga weer terug naar het beginframe. En nu kan je natuurlijk zelf zorgen van, je kan een polygoon selecteren. Je kan een cirkel in het midden creëren. Dus nu dus animeren. Dus nu kan je het zelf aankleden. Het is een beetje een lange tutorial geworden, hij is nu 20 minuten. Dus ik laat het hierbij. Volgende week gaan we dan weer verder. Gaan we kijken of we daar wat materials aan toe kunnen voegen. En hoe we dit wat meer aantrekkelijk kunnen maken. Dus ja, dat is het tutorial. De opdracht die je dus bij hoort, nou ja, is logischerwijs, jullie hebben het al gedaan. Dit is gewoon, ga je mee experimenteren. Je kan het precies nadoen zoals ik gedaan heb. Je kan ook voor jezelf jezelf uitdagen om te kijken wat voor opties er nog meer zijn en wat er gebeurt. En als het fout gaat, daar leer je alleen maar van. Dus het kan een paar keer fout gaan, maar op een gegeven moment weet je niet anders meer en dan gaat alles alleen maar goed. Dus experimenteer ermee en dan lever je het eindproduct wat je gemaakt hebt, lever je in voor woensdag. Succes!